Aanstaande woensdag 1 mei hebben wij met de commissie samen hebben we gemeend om Surinamedag in Aruba te organiseren. En Surinamedag moet u zien als een dag waarbij wij onze cultuur willen presenteren, de verschillende levenswijzes, de eetgewoontes en hoe wij als Surinamers zijn. En wat wij beogen op die dag en wat wij hopen dat de Surinamers bij elkaar komen, maar uiteraard ook dat zij deze dag samen kunnen vieren met de Arubanen die hier ook zijn. Het evenement vindt plaats in de Frans Figueroa Stadion. Wij starten om 11 uur 's morgens en het gaat door tot 8 uur 's avonds. We hebben een hele programma daarbij samengesteld, waarbij er sprake is van cultuuruitingen, sport, diverse sportevenementen komen daar ook aan bod. En uiteraard hebben we de dag gevuld met verschillende keukens. Wij hopen u kennis te laten maken met de verschillende gerechten van Suriname, verschillende dranken uit Suriname, maar ook onze muziek zal daar ook vertegenwoordigd zijn. Deze dag is bedoeld om sowieso samen te komen, te vieren met elkaar. Een dag waarbij Surinamers zichzelf presenteren daar, samenkomen, nader kennis maken met elkaar delen de ervaringen die zij hier op Aruba hebben. Maar tegelijkertijd willen we de dag ook gebruiken om de Arubanen kennis te laten maken met onze cultuur. En uiteraard mag een ieder mee participeren, alhoewel de wedstrijden gepland zijn. Er zijn Surinaamse clubs, maar er zijn ook lokale Arubaanse clubs die met elkaar tegen elkaar gaan voetballen. Vervolgens zijn er kaarttoernooien die gehouden zullen worden. En daar mag je ter plaatse ook aanmelden om deel te nemen. Maar wij hopen daarmee zeg maar de dag een mooie cachet te geven. En dat de Arubanen, ook natuurlijk de Surinamers, dat wij met elkaar kunnen genieten van de mooie dag en het mooie samen zijn. Vooral het muziek en het eten, wat in het Caribisch gebied ontzettend populair is als het gaat om Suriname. Voor de rest wil ik toch wel even aangeven dat de participatie en de medewerking hier in Aruba, wat we gehad hebben van de overheid, van de mensen van het Frans Figueroa Stadion en de directe omgeving, dat was geweldig. En tevens ook een aantal bedrijven die spontaan hebben meegedaan en hun medewerking hebben verleend. Ik wil alvast al die mensen bedanken voor hun bijdrage. Essa kita é Arubiano, o website